In december 2018 zijn we begonnen als droneteam. Onderdeel van de gezamenlijke brandweerveiligheidsregio Rotterdam-Rijnmond. Want dat is Team Digitale Verkenning. Dat deden we om de veiligheid te verhogen voor het personeel. Dus we gingen met drones vliegen op plekken waar je eigenlijk niet kan komen. Later kregen we meer, hadden we meer behoefte om meer beeldvorming te krijgen. Dus onder water met een onderwaterdrone, maar ook binnen met een binnendrone. Maar ook vanaf de grond met een blus- en verkenningsrobot. Maar dus was de naam droneteam niet meer, ja, die dekte de lading niet meer. Dus zijn we gezegd, nou, we worden Team Digitale Verkenning. In Nederland kennen we 5 droneteams. En ons gebied is Rotterdam-Rijnmond en Zuid-Holland-Zuid. Dus in primair is het eerste droneteam voor Zuid-Holland-Zuid, zijn wij. Alleen dan krijg je er nog wat andere dingen bij als cadeautje. Het team bestaat uit 32 mensen. 16 mensen van de veiligheidsregio Rotterdam-Rijnmond. 16 mensen van de gezamenlijke brandweer. En het is echt van alles en nog wat. We kennen de coördinator van dienst. We hebben een piloot, een waarnemer en een sensorbedienaar. Ons team wordt elke 3 dagen rijdt het, gemiddeld. Dat betekent dat de coördinator van dienst, deze bus, heeft die voor de deur staan en kan direct uitdrukken. Dus kan razendsnel ter plaatse zijn. Daar zitten ook alle spullen in die we hier zien. Op het moment dat die spullen er zijn, ter plaatse zijn, kan de coördinator al beginnen met zijn inzet. Daarachteraan komt de grote bus. Er zit een scherm in, er staan ook grote drones in en die gaan hem dan helpen. En op dat moment kunnen we een compleet beeld maken en dat doen we in die bus. We hebben grote schermen, hebben alle data en die beelden kunnen we weer doorzetten. Jullie hebben ook een speciale informatieploeg die ter plaatse komt bij een groot incident. Die kunnen wij ook voeden. Dat doen we nu ook. Hebben verbindingen bouwen we dan. En ze zijn nu bezig om ook te kijken hoe we dat in live op kunnen integreren voor jullie. Recent in Zwijndrecht hebben we een situatie gehad waarbij we zagen dat de brand dermate hard uitbreidde. Dat we dat mee hebben gegeven, denk om je eigen veiligheid. Nou, dat zijn situaties waar die drone buiten kan helpen. Omdat je op grote hoogte zit met goede camera's, met verschillende sensoren, kun je beeldvorming aanvullen. Maar binnen zie je situaties waarbij je zegt, ja, ik wilde eigenlijk wel kijken, maar ik kan er niet in. Nou, dan kan je kiezen om bijvoorbeeld naar binnen te vliegen. Dus je kan op een verdieping niet komen. We vliegen van buiten door een gat in een raam of een gat in een muur of whatever wat, vliegen we naar binnen. En dan gaan we daar kijken. Want onze binnendrone heeft ook warmtebeeld, heeft verlichting, normaal beeld. En kunnen we allemaal op afstand uitlezen. Nou, dan hebben we de onderwaterdrone. Die doet het onder water en gaat gewoon helpen en ondersteunen bij zoekacties. Zo hebben we in Dordrecht hebben we een zaak gedaan, hebben we ondersteund bij een mogelijke vermiste stuurman. En hebben we daar onder water tussen de schepen, waar je een duiker niet wil sturen, hebben we daar tussendoor gezocht. Dan gaan we weer terug naar Zwijndrecht en dan hebben we de blus- en verkenningsrobot. En daar uiteindelijk ingezet om te verkennen en uiteindelijk ook te blussen in een loods die tegen de pand aan zat. Om daar beeld te geven, hé, hoe is de situatie daarbinnen? Ze zagen, hé, er is brand, kan je ook blussen? En toen hebben we ook geblust op een plek waar je eigenlijk als brandweermens niet wil komen, omdat het gewoon te gevaarlijk was. Team Digitale Verkenning wil uitbreiden binnen alle mogelijkheden die er zijn. Want waarom gaan we een loods in en proberen daar te blussen als het helemaal niet veilig is of dat we mensen hun leven in de waagschaal leggen? Zet een blusrobot in en die kan je helpen. Het is geen vervanging van brandweermensen. Het is een extra stuk gereedschap. Het is misschien dat het brandweermensen anders worden opgeleid of andere stukken bijgeleerd worden. Maar we hebben altijd brandweermensen nodig, dus het is geen vervanging van brandweermensen.